Degene wat probeert om ander op de voet, zonder om het zo wel op de voet. Hij kan het doen en zelf helpen op het. Hij beweert dat hij die dingen doet, hij doet de wil van Allah. Diegene wat die plek vernietigt wanneer iets slechts met hulp gebeurt. Diegene wat verloren is in allerlei werkelijkheid. Is het niet tijd dat jullie wakker wordt niet? Diegene wat denkt dat die djinn wat jullie zien engelen is. Diegene wat beweert dat jullie met engelen praat. Diegene wat in hullen heren rebelleert en beweert dat de hullen met engelen praat. Diegene wat vergeet dat alle wezens speciaal is in onszelf. Beter dan anderen. Ongelukkig dat is het niet leuk. Gelukkig is het niet liever. Diegene wat niet weet hoe is. Gelukkig dat er wees met zichzelf. Is het niet tijd dat jullie wakker voor niet? Diegene wat Allah niet waardeert niet, wat jou waardevol gemaakt heeft. Diegene waardeert wat net aan zichzelf denkt. Diegene luistert en het mooi te zijn stil. En diegene waardeert wat denken is mooi. Diegene wat houdt van dingen en levende wezens verwacht. Is er niet tijd dat jullie wakker wordt niet? Jij wat Adam jou vertelt, wanneer jij weet dat stom met islam komt neer. Wanneer jij jezelf en is vertrouwen in jezelf voelt. Wanneer jij die leven geniet. Wanneer jij je verenigt met een kracht, een hart en doel. Kan daar iemand gelukkig wees als jij.